een advertentie van ongeveer de volgende inhoud. Een gepensioneerd zeekapitein van middelbare leeftijd, tot nog toe ongehuwd gebleven, wenst een verder levenslot te verbinden aan dat van een liefstallige vrouw met enig fortuin. Goed humeur en zacht karakter eerste vereiste. Brieven met foto en uitvoerige inlichtingen aan het bureau van dit blad. Een oude jonge juffrouw die altijd in het Haarlemmerpoortkwartier had gewoond, maar nadat ze de huwbare leeftijd merkbaar had overschreden in een dorpje ging wonen aan de grens van de gemeente Amsterdam, voelde zich daarop genoodzaakt op die brief te solliciteren en dat deed ze op de volgende haar eigen wijze. Meneer de kapitein. Ik neem de vrijheid u te schrijven, dat ik in het geval verkeer, dat ik ook zo graag zou willen trouwen. Dat recht is al heel goed, meheer. Als wij het samen kunnen vinden, zou goed zijn voor ons alle twee. Want de eenzaamheid kreeg vele zonden, zij gisteren onze dominee. U moet van mijn portret niet schrikken, de bukkels die je daarop ziet. Dat laken in de verte bokken, maar zijn zomersproetjes anders niet. Dat zit in het bloed, zei onze dokter, en hij verklaarde vroeg of laat. Wanneer ik een jaar of wat getrouwd ben, dat ook vanzelf weer overgaat. Mijn kippen zullen u bevallen, ik heb altijd eieren bij de vlees. Dat zeg ik niet voor het een of ander, maar het is te goed dat u het weet. Ik wil openhartig u verklaren, dat ik eens op trouwen heb gestaan. Maar toen ik die vent goed leerde kennen, heb ik hem aanschouwd laten gaan. Ik heb een sceptische kanarie. Zingt me herder is casueel, en ik heb een zwart gestreepte kater, zo waar ik leef een pronkje veel. Ik heb een mahoniehouten kassie, een met een buiken kan uit mekaar, waar ik al 35 jaren me huwelijks uitzet in bewaar. Ik heb 6 mooie gaatjes stoelen, en een buffet met een spiegelraad. Dat is een stijl met mijn chef Lonkie, het ziet er graag zindelijk bij me uit. Ik heb een bed nog van mijn moeder, en dat is groot genoeg voor twee. Ik heb een tuintje met viooltjes, en stromend water op de wc. Als u ideeën maar mocht hebben, dan wou ik dat u zondag kwam. Maar schraal vooruit een oudje kaartje, dan zal ik je wachten aan de tram. Dan zal ik een kistje nek omdraaien, dat loeder had al lang de pit. Dan krijg je kippen zoek naar vallen. Je toegenegen, je vrouw.